Hallo lieve kindjes, welkom in de schoolkring. Laten we het welkomstlied zingen. Vier. Welkom in de kring hier allemaal. Wij vertellen een verhaal, wij doen dat samen, nooit alleen. Kindjes van de podcast kunnen dat wel beter. Laat zien wat je kunt. Onze kindjes van de podcast zijn helemaal klaar. Een tijdje geleden hebben zij een brandweerproject gehad. En wij hebben al onze spulletjes al opgeruimd. Jammer, hè. Maar wij hebben nog wel een dansje dat we kunnen laten zien van ons brandweerproject. En dat kunnen zij supergoed. De maan geeft geen licht en dan kan de zon niet meer weer kaatsen naar de maan. En
dat is een maatverduistering. Weten we wat een zons- en een maatverduistering is? Er zijn ook kinderen die weten wat de zintuigen zijn en zij willen dat ook graag uitleggen. In de tijd hebben wij een onderzoekskaartje gedaan over de 5 zintuigen. De eerste zintuig is je huid of je vel. Om mee te voelen, je tong. Om mee te proeven, je ogen. Om mee te zien, je oren. Om mee te horen en je neus. Om mee te raken. Waarom heb je de 5 zintuigen eigenlijk nodig? Om de wereld rondom je te kunnen leren kennen. En wat als je dan geen maar niet hebt, dan is het moeilijker om de wereld rondom je te kunnen leren kennen. Dan is er nog één dingetje en dat ben ik. En ik heb een actualiteitsweetje over Nelson Mandela gemaakt. Nelson Mandela is op 5 december 2013 gestorven. En hij was de eerste zwarte president van Zuid-Amerika. Afrika. En hij zat 30 jaar in de gevangenis voor zijn strijd tegen is born hating another person because of the color of his skin or his background or his religion. People must learn to hate, and if they can learn to hate, they can be taught to love. For love comes more naturally to the human heart than its opposite. En dat betekent eigenlijk dat niemand is geboren met haat. En dat als iemand haat, dan heeft hij dat ergens geleerd of gezien en dan heeft hij dat meegedaan. Maar als iemand kan leren om te haten, dan kan iemand ook te leren om liefde te voelen voor elkaar. En dat wil hij eigenlijk zeggen, omdat liefde veel natuurlijker is dan zijn tegenovergestelde. En dat was het zo'n beetje. Ik kan het in het Engels. I wish you a Merry Christmas. Ik kan het ook zingen. Laten we het zingen. Juf Eva Proficiat.